Ja, dames en heren, terwijl de klauwen van de woestijnarend nog in mijn arm staan, moeten wij over naar de Spuiboulevard. Want daar trad de 17-jarige Dordtse DJ Default op. In Dordrecht op de Spuiboulevard voor een paar duizend mensen. Ja. Hoe voelt het? Wel beter dan super, echt jongen. Niet normaal. Ja? Niet normaal, echt. Mag nog wel een paar keer? Wel meer dan een paar keer. Ik besef het nog steeds zelf niet. Nee? Nee. Maar je stond er toch echt hoor? Ja, ja, echt. En iedereen. Er zijn geen woorden voor. Pas de DJ knockout gewonnen en nu op de Spuiboulevard. Ja, waar eindigt dat? Volgende week in Ibiza met Chesto in je voorprogramma. Als dat zou kunnen, dan zou ik het bij beide handen aanpakken. Dat is echt wel mijn droom dan hoor. Oké. Okay. Alles hey. Oké, okay. En hey, je bent 17. Ja. Is dit het enige wat je doet of doe je ook nog iets heel saais? School. Ach, wat vervelend. Welke opleiding? Ja, gymnasium. Hier op Johan de Wit. Ik zou er snel mee stoppen als ik jou was. Nee, school netjes afmaken. Muziek is me wel alles, maar school is hard nodig, hè. Ben je nog vaak te zien in Dordrecht? Oh, ik hoop dat het wel gaat gebeuren. Kom maar goed. Hey, dankjewel.